Are you a sushi fan? Origami Sushi Bar. Origami Sushi Bar is a restaurant at the Boulevard of Sea Aquarium Beach. You can enjoy your lunch or dinner at our terrace with beautiful sea views. Come and enjoy the new Caribbean sushi. Origami is offering you all-you-can-eat sushi for only $20, only on Monday and Thursday. Visit the Origami at Mambo Beach Boulevard to give you the best service you deserve. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Directeur van de ontvanger, Alfonso Trona, heeft gisteren tegen de Extra gezegd dat er is begonnen met een gerichte actie om achterstallige belasting bij bedrijven binnen te halen. In eerste instantie wordt gekeken naar supermarkten. Gisteren is er beslag gelegd bij 4 verschillende supermarkten op Curaçao. Trona heeft aan de krant laten weten dat alles gebeurt binnen de kaders van de wet. Hij heeft er vertrouwen in dat er een regeling met de betreffende supermarkten kan worden getroffen. Curaçaoënaars kunnen vanaf vrijdag niet meer zonder beperkingen naar Bonaire vliegen. Tussen de 2 eilanden bestond een zogenaamde airbubbel, omdat er al lange tijd nauwelijks coronabesmettingen op beide eilanden waren. Vanaf nu moeten alle mensen die vanaf Curaçao naar Bonaire vliegen 14 dagen in quarantaine. Dat heeft gezaghebber Edison Reina gisteren gezegd. Passagiers uit Europa worden vanaf vrijdag alleen toegelaten als ze maximaal 72 uur van tevoren een PCR-test hebben gedaan. Daarvan moet de uitslag negatief zijn. Zo niet, dan worden ze in centrale quarantaine opgenomen. Op Bonaire zijn gisteren 2 nieuwe coronabesmettingen geregistreerd en daarmee zijn er momenteel 4 mensen besmet op het eiland. In de Caia Begonia is gistermiddag brand ontstaan in een houten huis. Politie en brandweer waren snel ter plaatse, maar konden weinig meer doen. Het huis brandde volledig af. In eerste instantie werd ervan uitgegaan dat het een onbewoond huis was. Later trof men het lichaam aan van Ilbert Rafaela. Hij was de bewoner van het huis en kwam bij de brand om. De parlementen van Curaçao, Aruba en Sint Maarten hebben gisteren een gezamenlijk standpunt ingenomen over het Nederlandse voorstel voor de invoering van een consensuswet en over de oprichting van een Caribische hervormingsentiteit. De staten willen dat hun standpunt in Nederland wordt behandeld tijdens de eerstkomende Rijksministerraad en dat de voorstellen van Nederland worden aangepast. Dit moet volgens hem gebeuren op basis van gelijkwaardige inbreng volgens democratische principes. Een andere mogelijkheid volgens de volksvertegenwoordigers is dat de Nederlandse regering de regeringen van Curaçao, Aruba en Sint Maarten de mogelijkheid biedt om alternatieve oplossingen te zoeken. Staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties Raymond Knops is gisteren op Curaçao aangekomen. Hij spreekt vandaag onder meer met de gouverneur Lucille George Wout en de minister-president van Curaçao Eugène Ruggenaat. Verder staat een bezoek op het programma aan het Rode Kruis en andere organisaties die steun krijgen van Nederland in de bestrijding van het coronavirus. Ook vinden er enkele wijkbezoeken plaats. En minister-president Eugène Ruggenaat zei gisteren dat hij hoopt dat hij tijdens het bezoek van de staatssecretaris een akkoord kan bereiken over de verdere financiering vanuit Nederland. Die is dringend noodzakelijk, al dus Ruggenaat, want we zitten in de coronacrisis en dat heeft grote gevolgen voor de samenleving. Ruggenaat zegt te hopen dat hij er samen met Nederland uit kan komen. In de afgelopen periode is er al veel virtueel overleg geweest. De Curaçaose kunstenaar Herman van Bergen heeft gisteren de Coda Award 2020 gewonnen in de categorie Landscape. Van Bergen kreeg zijn prijs voor zijn kathedraal van Doornen. Deze kathedraal staat bij het landhuis Bloemhof en is een project waar Van Bergen jaren aan heeft gewerkt. De Coda Award is een internationale prijs voor onder meer architectuur en landscaping. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.